de spreker van Venlo. Nee, joh, van Lomke tegen. Wat zei je nou? Dat is de kop. Dadelijk. Ik wil hier eens even kletsen. Ja, komt erbij zitten. Nou ja, zit je hier alleen maar koffie te drinken? Die hebben niet meer. Nee, wij, Die hebben niet meer. kijk, in het kader van NL Doet alles. organiseren we ieder jaar toch een aantal activiteiten. En een van de dingen knapt nou de Jeu de Boelbaan op. We gaan de put weer opknappen en zo blijven we maar bezig. En het is toch een beetje sociaal gebeuren in de buurt. Ja. Alleen is het een beetje kleinschalig op dit moment. We verwachten nog wat meer mensen, maar Oh, die liggen nog in bed. hopelijk. Ja, het is, Dat geloof je ook. dus ja, we proberen er toch ieder jaar weer iets van te maken. En dat doet en dan de Burendag. Ja. Ja, En dus- wat helpt NL Doet eigenlijk precies? En dat in? doet is dat je samen met de buurt een activiteit organiseert. Je krijgt daar een tegemoetkoming in natuurlijk. En ja, wij doen de bloembakken die hier nou in de dorp staan. En ze knappen allerlei dingen op. Ja, wel leuk. zwerfvuil opruimen, wordt dat wel gedaan. ja, we kunnen op dit moment niet langs de Maas, dat Is hebben een we ook gedaan. werkzaam, hè? Dan ruimen we meestal het zwerfvuil op langs de Maas. Wieso, staat hier te hoog? Wat zeg je? Ja, we kunnen op dit moment niet langs de Maas, zeg je. Nee, ze zijn er aan het werken hè, met de promenade. Oh, dat weet ik niet. Weet je niet? Promenade? Dat wordt een heel project hoor, op Ja? Verdooidag, ja. Dat is van hier tot eigenlijk aan het veerpont. Wordt helemaal opgeknapt. En Wordt Grote leuk. buurt. Pardon? Nee, grote buurt. Geen ziet niet van Kessel. Nee, dat klopt. Nee, Dat klopt. ik ook niet. Vreemde put. De vreemde eend. Die vreemde eend. Maar dat moet wel Oosterburen zien dan. Ja. Ja, Ja, dat klopt. ja. Wij dachten, jullie maken een programma over de integratie Luister. van Duitsers in Nederland. Nou, hier dat is Ik zit sprekend zo'n voorbeeld. 54 jaar hier op Meert. 54 jaar op een Ja, meer. ja, 54 jaar. Als wat? Ja, wat? Ik ben pensioneerd. Ik ben goeie vraag. pensioneerd. Oh nee, maar je zegt van, ik zit 54 jaar op een meer. Ja, ja. Ja, ja. Ik zeg, door, moet ik zeg, hoe die Ja, gaan. voor de bloemen. Voor de bloemen. 81 jaar ben ik. Geraniums, Ik ben de oudste gelukkig van de Meert, of niet? echt hoor. 81. Ja, En al 54 jaar op die plek? op de plek. Oké. En 55 jaar geleden dook je in een vlaag van verstandsverbijstering van ik kon in Nederland wonen. Wij zijn er nog niet overheen. Nee, ik heb altijd gewerkt, 49 jaar. Oké. Als wat? Keramiek, Ah! in de Reuver. Ah! Geen dakpannen, maar keramiek. Nee, buizen. Buizen. Oké. En als je niet met de buizen bezig wordt, dan Dan in de tuin. buizen. In de tuin. Van wie buizen? Hij een jaar in Canarische Niks- fok, maar niks- dat ging hem ook niks heel bij, slecht hè? af. Je hebt er nou nog in. Nee, zo krijg je dat. Maar je wordt een vogelliefhebber. Ook. Ik heb vogels gehad. Canaries. Kanaries, fruitpakketten en zebravinken. Zebravink. Daar ben ik uitgescheiden. Waren te duur. Die auto te goed. Dat kan ze nog zeggen. Ja. Maar ik huur van de collega, je hebt er nog één over. En wat is dat? Een parkiet of een zebravink of een kanarie? Nee, of kanarie, daar zit je binnen. Holen. Ja, ik hoor denk ik. Holen. Dat klinkt alsof het Dat ligt te mogen. Ja, die ben ik dan. Er ligt een vak verwappeld. Of fok Eén vogel heeft me de over. Oh. Maar dat is niet zo, er valt geen mensen aan of zo. Nee. Nee, omdat je zegt van, ja maar dit zit binnen. Ja, zit er binnen. In een kooi. Oké. Maar ziet je nog 54 jaar een beetje aan hem gewend? Nee, dat bent Nee, dat nooit. werd Dat werd nooit? Nee, dat werd nooit. Nee.
wij hebben onze eigenaardigheden, maar dat hebben hun ook. Dat is toch allemaal? Ja, hebben dat hebben we allemaal allemaal onze zo. Dat is toch zo? Iedere gek en gebrek, hè? Ja, dat is zo. Dat zullen we moeten doen. Juist wat te zeggen. Ja, dat snap ik wel. Ja, ik ben ook Ik zie een duk op de televisie. De spreker, zei hij. Ja, dat De spreekt. spreker. Dat heb nog nooit even tegen gezegd. De spreker. En ik doe het altijd zo Zit goed die om vrouw zo zo? min mogelijk te Zit zeggen. die vrouw zo? Daar komt de spreker weer. Zet de televisie vanaf. Dat zeg jij altijd. Nee, ik niet. Mijn vrouw zit dat. Oh, die vrouw. Ik. Heeft die vrouw een hekel aan mij? Dat weet ik niet. Ik kan maar vragen. Dan vroeg ik me af, hoe moet ik banger voorzien voor de parkiet of voor de vrouw? Wie had je trouwens met de voornaam? Toes. Nee, gij. Lothar. Lothar. Schöne naam, hè? Schöner Duitse naam. Ja. Der Lothar. Lothar Matthäus. Ja, zullen we het over iets anders hebben? Ja, dat doen we. Dan zitten we vanavond nog hier. Ja. Was dat, nou ja, als we het dan toch even over der Lothar moeten hebben. Ja, Ja. niet der Lothar, maar Lothar Matthäus. Ja. Wie ging dat dan in de tijd dat dat zo tegen elkaar opging met voetballen? Dat was dan toch lastig, of niet? Want dan stond je vast en zeker ergens voetballen te kijken. Nederland-Duitsland. Ja. Ik zeg altijd, de beste wint. Ja, dat zeg je altijd, maar wat denk je erbij? Ja, dat denk je altijd. De beste wint. Als het maar Duitsland is, zegt hij. Ja. Nou, die dat denkt anders- Lothar niet. Lothar denkt niet zoiets. Nee. Nee, Kan niet slecht spelen. Nou, dan verloren. Nou, dan moeten ze volgend jaar nog beter spelen. Ja. Oh, dat is wel... Ja, Huh? ja, maar hij is goed, Nee, dat is niet hij is goed geïntegreerd. Hè? We hebben hem, Ja, man. we leiden hem in de water, hoor. Ja, wie lang kent je hem al dan? Ja, ik heb hem niet Nee, zo lang, lang. want ik Nee, ben lang. ook geen echte gast. Dat is een nieuwe. Dat is ook import. Ja, ik ben een dat Brabant. is wel Een Oh, import. nou hoor ik het. Van Brabant. Ja. Een Brabant dan. Het is gewoon een internationaal gezelschap hier. Ja, ja. Goeiedag. Ja. En het gaat toch goed onder elkaar, moet ik zeggen. En waar stond uw wieg? In Mierlo. In Mierlo. Ja, dat Is dat niet waar ze dat de Tussen- aparte koepelkerk hebben? Nee, dat is Lierop. Oh, dat is Lierop. Ja. Zo wiet waren we nog niet geweest. Ja, met toeval hier Ja, aangeland. dat is het ook En Wat was het toeval? toeval is dat we om moesten rijden vanwege een moordzaak op de Napoleonsbaan. En toevallig kwamen we hier ter Kessel en er stond daar een houten huis te koop. En dat vonden we zo schitterend en zo apart dat we er een bod op gedaan hebben. Nee, dat is dat dan niet. En vanaf dat moment zijn we hier gaan wonen. Hoe lang is dat geleden? 2000. Wat was dan die moordzaak? Wat het bod toen was, dat weet ik niet precies meer. Zeker eerlijk, maar dat, Maar toen was de weg afgesloten. Toen ja, moesten jullie ja, omrijden. ja, toen moesten we omrijden, Keslijk en zo hierdoor. En ik zeg tegen mijn vrouw, ik zeg tegen Karen, er stond er, ja, Kessel Kastelendorp stond er. Ik zeg, nou dat wil ik wel eens een keer zien, want dat heb ik nooit gezien. Omdat wij iedere weekend naar haar vader moesten, die in een verpleeghuis zat in Roermond. We woonden toen in Verhuis. En zodoende zijn we hier doorgereden en ja, van het een kwam het ander. En ik moet zeggen, het bevalt goed. Het is lekker wonen hier. Fijne Lekkere buurt. mensen, hè? Goeie buurt, Leuke mensen. Leuke mensen. Ja. Ja. Er zijn Alleen, altijd ja, uitzonderingen natuurlijk. Ja, dat hebben we hier staan. Dat hebben we hier staan. Maar Lothar, ben je met een Nederlandse getrouwd dan? Jazeker. Ja, want ik zei eens net Toos, hè? Toos. ja. Toos. Ik heb nog nooit Ik van ben- een Duitse ik vrouw heb hield die Toos een ook. Nederlandse pas. Echt hoor? Ja, maar ik ben geen Duitser meer. Ben serieus? Serieus. Als Ik ben naar een gemeente gegaan. Ja. Waar ik ongeveer 42 jaar zit de gemeente zo. Boah, zitten 42 jaar, dan komen ze, veel ze een nieuwe pas hebben, die na zijn 14e dag. Oh, ik 14e dag de pas gehad. En toen was ze niet een Nederlander. Ja, zo. Ja, ja ik wil eens eerst maar controleren, hè, of ik. Nee, dat is het niet, hè. Ja, dat was Ja, is er nog genetisch onderzoek gedaan? Of, Nee, 14 dag heb ik het ding gehad. de Maar, pas. dan moest ze die een Duitse pas moest toch gewoon houden, of niet? Ja. Dus je bent dubbele nationaliteit. Ja, ja.
Dat Wilders zal er niet duren, joh. Hè? Dat Wilders zal er niet Nee, maar duren. dat- Wat zeggen, godzijdank. Dit is toch een perfecte voorbeeld van, hoor. van integreren. Ja, zeker. Ja, zeker. Maar taal valt er nog tegen, maar bij de rest is hij helemaal geïntegreerd. Hè. Ja, ja. Nou, Zo ja, is het. Een beetje Limburgs er tussendoor. Ja. Hey, en Toos, is die van Kessel? Die is toch geboren in dat huis. Ah. Die is 81. 80 is die Dan geboren. worden ze zich allemaal draaien. Ja. Die zit in dat huis, 80 jaar. Eerlijk huis. Nou ben ik even in het kijken, Lothar, want uit welk jaar is het? 1810. Het Oké. ene hebben ze een ijzer over gehad. Hebben ze dat er ook maar tegenaan Ja. geschroefd? Ja, ik was lichtelijk in de war, Lothar. Ja, hé, luister, die meeste mensen staan daar. Wat is dat jetzt? 1181, die zijn daar overlegen. Ik zei, nee, dat is van 1810. Ja, waarom komt dat ene ijzer? Ja, daar ligt er de buiten. Dan hadden die vastgebouwd. Anders staat het hoes in. Allemaal eigen berk, hè. Zit er dat erin. Hey, en het is hier altijd een drukte. Het begint nou langzaam een beetje. Het is nog vroeg. Maar het enorm gezellig altijd in Kessel, hè? Ja. Toch? Ja, zo. Ja, het weer- Of weer druk. vind je het als Kesselse af en toe wel eens misschien iets te druk in het dorp? Dat is alleen. Ik denk, ja, die meningen zijn natuurlijk verdeeld. De ene ervaart heeft Nederlands druk en de andere wel. Ik denk dat de meningen er heel erg verdeeld zijn, maar het is wel een probleem met de verkeer en alles. Het is, Hier, ja. Als die zaterdag komt vanmiddag, ja, dan helpt het zich niet. Komt ze niet meer door, ja.